Wandelen met jou over padden en door bossen. Genieten van de natuur en de mensen. We starten met de tapeterie, met het Krijtlandpad. In Vaals naar Heijenraad vandaag. Het is nog frisjes, de graden 4, maar het belooft een mooie zonnige dag te worden. We kijken weer wat we vandaag op ons pad krijgen. Ik zou zeggen, wandel en geniet met me mee. Tot straks. Ik sta hier op het drielandenpunt. Nederland, België en Duitsland. Tot 1919 was het een vierlandenpunt. Dit staatje Moresnet. Dat werd in 1919 opgenomen in België. Dus vanaf 1919 is het een drielandenpunt. Dus hier Duitsland. Hier in België en hier in Nederland. Een uniek puntje in Nederland. Een flinke klim van het paard, dat ik op het hoogtepunt van Nederland, 422,5 meter, boven Amsterdam Spijl. Dit stukje van de trail zullen de trouwe kijkers al herkennen. Ik ben hier pas geleden nog geweest. De Dutch Mountain Trail, die loopt ook hier. Dus een bekend stukje Limburg. Maar blijf toch genieten. Iedere keer als ik er weer kom.
onderweg wat kletsen met andere wandelaars. In dit geval uit Brabant. We komen nu bij het Heigend Hart voor een welverdiend drankje. Het hoogstgelegen boscafé van Nederland. Welverdiende wijzen 0.0. Het is weer genieten van de prachtige geluiden en mooie bospaden in de Hellingbossen. In dit geval het Veilenderbos. Prachtig. Heerlijk zonnetje, heerlijk lentezonnetje. Fris groen, de natuur. Ja, een lekker boterham. Gaan we weer verder, het Kreelandpad. Etappe 3. Dit is een van die vele mooie paden in de Hellingbossen. Frisse groen van de lente. Het is weer genieten.
even rusten, een fantastisch uitzicht. Dit is een hele mooie wandeling. Echt de moeite waard. Ondanks alle klimmen en dalen. Even bukken. Het zit er weer op voor vandaag. De laatste meters zijn aangebroken. Het was een mooie, pittige, fantastische wandeling. Ook door het mooie weer. Ik heb genoten. Ik hoop jullie ook. Ik zie jullie graag op een volgende wandeling.